Komt de druk van buitenaf of komt die ook uit mijzelf? En waarom eigenlijk? En waar maak ik me dan eigenlijk zo druk over? Ja, het is heel opvallend dat je had ooit had je de midlife crisis. Dan was je 45 of je was 50 als man en dan kocht je een sportauto en je nam een jonge vriendin. En dat werd toen het dertigersdilemma. Dus toen was je 30 en had je een enorme crisis omdat er zoveel te kiezen was. En wel of geen kind, wel of geen man enzovoort. Dat werd de quarterlife crisis. Mensen van 25 jaar in een diepe crisis. En dat werd de tiener burn-out. Dus dat is natuurlijk ongelooflijk opgeschoven. En er wordt vaak een relatie gelegd met de prestatiemaatschappij. Hè? Dat er ook heel veel gevraagd wordt van je. Dat er veel druk op je wordt gelegd. En dat er zo ontzettend veel te kiezen ook is. Ik denk dat dat ook zo is. Ik denk dat er ongelooflijk veel afleiding is. En de grootste bron van afleiding is internet. Die telefoon, die mobiele telefoon, die zit als een soort dijbeenprothese op je been geplakt. En die doet de hele dag door, doet die eigenlijk appel op jou. En hoe sterk je ook bent en hoe groot je wilskracht ook is, het is heel erg moeilijk om niet toe te geven aan al die afleidingen of om gefocust te blijven. Dus ik denk zelf dat als je daar iets aan wilt doen, dan kom je er niet alleen met wilskracht. Je moet denk ik ook af en toe echt stil gaan zitten, even niks doen, telefoon uit, rust nemen, nadenken en je afvragen wat voel ik nou echt en wat wil ik nou echt. Komt de druk van buitenaf of komt die ook uit mijzelf en waarom eigenlijk? En waar maak ik me dan eigenlijk zo druk over? Ik denk ook dat het heel goed is om daar met iemand over te gaan praten. En om af en toe dingen te doen die je in een heel ander bewegingstempo brengen. Gaan hardlopen, sporten, boksen, yoga, mindfulness, you name it. Om ergens een plek te vinden waar de gedachten even stil en vrij kunnen zijn.